De stad Genk wil 2000 nieuwe jobs creëren en dat tegen 2018. En daarvoor geven ze bedrijven €2000 per werknemer die ze extra aannemen. Ook wil de stad onder meer een vrijstelling geven van de grondbelasting voor nieuwe bedrijven in Genk. Morgen is het precies 2 jaar geleden dat een schokgolf door Limburg ging. Fort Genk maakte bekend dat de fabriek zou sluiten. Op het einde van het jaar is het zover en verdwijnen er zo 6600 jobs in Genk. Werk aan de winkel dus voor het stadsbestuur. Zij willen nu nieuwe banen creëren en daarvoor geven ze bedrijven €2000 per werknemer die ze aannemen. Dat zei Schepen van Werk Angelo Bruno vanmiddag in ons TVL-nieuws. Elke jaar, vier opeenlopende jaren, willen we 500 extra jobs creëren. Ja? En dat kan samen met alle andere subsidies. We gaan het heel simpel houden. We pakken gewoon sociaal balans. Begin van het jaar, sociaal balans, eind van het jaar. Elke extra tewerkstelling krijgt men €2000 extra. Ja. Eenmalig per werknemer. En de stad Genk wil ook nieuwe bedrijven aantrekken. 3 jaar lang zijn de nieuwe bedrijven daarom vrijgesteld van de opcentiemen op hun grondbelasting. Met ook niet alleen nieuwe bedrijven, maar ook bedrijven die uitbreiden. Hè. Denken wij misschien aan Essens die regelmatig uitbreiden. Dat hebben we dus nog zo. Ja. Die gaan bij ons ook extra kortingen krijgen op het onroerende voorheffing voor een aantal jaren afhankelijk van het aantal personen die men in dienst nemen. Ja. Genk kampt op dit ogenblik met een werkloosheidsgraad van 13%.